Goedenavond, het is zondag 13 maart en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Thuisbezorging geen problemen, waar zou het naartoe gebracht mogen worden voor u? Door de hoge brandstofprijzen gaan ook de bezorgkosten die ondernemers rekenen omhoog. Exclusive Sushi in Zaamslag is daar een voorbeeld van. Het restaurant verhoogt de bezorgkosten met €1. Zorgen is sowieso vrij duur. Je zit al met heel veel onkosten, zoals je auto die aangeschaft moet worden, wegen, belasting, verzekering, onderhoud. En als je dan aan de tank nog eens meer dan €100 voor een beetje diesel kwijt bent in een Volkswagen Caddy, ja, dat is hartverscheurend bijna, kun je wel zeggen. Het moet wel rendabel zijn. Ik bedoel, ik heb hier een vrij groot team lopen. Die moet allemaal uitbetaald worden aan het einde van de maand. En als je niks overhoudt na de aftrek van alle kosten, dan doe je het voor niks eigenlijk. €1 extra voor de bezorgkosten lijkt op het eerste gezicht weinig zoden aan de dijk te zetten. Maar toch merken Joey en zijn team al het effect. We merken wel dat het afhaal, het is nog maar vrij korte euro omhoog en de afhaal stijgt al. Dus veel meer mensen gaan toch kiezen ervoor om af te halen. Ja, het is voor ons in principe ook prettiger. Het scheelt gewoon enorm veel kosten. Ik probeer met het eten niet omhoog te gaan voorlopig. Bezorgkosten heb ik nou wel voor gekozen, want mensen hebben altijd de optie om af te halen. Je kan zowel komen zitten in het restaurant om hier te dineren of je kan het afhalen. Dus ja, het blijft eigenlijk even toegankelijk. Alleen iemand die normaal zou laten bezorgen denkt misschien voor die euro extra, ik rijd er zelf even om. Heb je er een beetje zin in? Geen mondkapjes, geen QR-code, geen coronamaatregelen. Het mag weer. Een avondje uit. Zoals een concert van Joe Buck in Poppodium De Spot in Middelburg. Uitverkocht. 400 mensen in de zaal. Het eerste grote concert sinds de coronatijd. We smachten. Echt. Ja, we hebben er weer zo'n zin in. Ja, ik vind het wel echt heel leuk dat het ook weer kan. Ja, voor mij eigenlijk precies hetzelfde. Want ik heb ook niet echt veel meegemaakt of zo. Maar ik heb er wel heel veel zin in om dit wel mee te mogen maken. Om naar een concert ook te gaan. Het mag weer, het kan weer. Nou, wat een feest. Ja, fijn hè? Ja, super. Want die afgelopen 2 jaar, daar zijn bijna geen woorden voor, hoe beroerd dat was. Nee, dat is echt, vooral voor de hele keten, voor de hele muziekindustrie. Voor alle mensen die hier hun brood mee verdienen. En nu, gewoon weer zoals het was. Vanaf nu is het gewoon weer voorwaarts de toekomst in. Ja, laten we daar maar gewoon van uitgaan. Kijk, corona is er nog, maar laten we alsjeblieft dit volhouden. En laten we hopen dat we niet meer terug moeten naar die tijd van toen. Hallo? Een verrassing voor Arno Molenaar en Teun van Werden, vuilnismannen bij de Zeeuwse Reinigingsdienst. Want het is de week van de afvalhelden. Ja, in het kader van de week van de afvalhelden mag ik jou dit namens de ZTD aanbieden en Teun ook. Dankjewel. Deze jaarlijks terugkerende week is bedoeld om vuilnismannen zoals Arno en Teun en hun ruim 30.000 collega's in het zonnetje te zetten. En iedereen kan dat doen. Bijvoorbeeld door gewoon eens te zwaaien als de vuilniswagen voorbij komt. Even te glimlachen. Als je op de Milieustraat komt, even dankjewel zeggen. Of door een aardig berichtje op te sturen als blijk van waardering voor hun belangrijke werk. We hebben stapels met tekeningen gekregen, handgeschreven kaartjes, zelfgemaakte kaarten. Dus dat is superleuk. De taakverdeling van deze 2 afvalhelden is duidelijk. Arno zit achter het stuur en Teun zet de containers klaar zodat ze geleegd kunnen worden. En dat duurt wel eens iets langer dan de meeste weggebruikers willen. Meestal als ik buiten sta, dan merk je toch wel dat auto's redelijk veel haast hebben. Mensen zijn onderweg naar hun werk of moeten ergens naartoe. En dan denken ze alleen aan zichzelf. Ja, er wordt wel eens gescholden in mag, getoeterd en dergelijke. En dan denk je bij het gemakje aan. De extra waardering die de afvalhelden deze week krijgen is natuurlijk van harte welkom. Toch hebben ze misschien nog liever een beetje extra geduld. Om in ieder geval ons af en toe wat voorrang te verlenen en aan ons te denken, dat zou wel fijn zijn, ja. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. Na 3 wedstrijden zonder overwinning en zonder ook maar 1 doelpunt te hebben gescoord, was het dit weekend weer eens raak voor Terneuzense Boys. De zaterdag eerste klasser won in Oud-Beierland met maar liefst 1-5 van SHO. En deze goal van Jochem van der Meulen was het hoogtepunt van de wedstrijd. Ja!
Ja, wat een goal, Jochem. Ja, bedankt. Ik wist mezelf ook niet echt wat mij overkwam. Ja, een kwartiertje daarvoor, of 5 minuten daarvoor trouwens, zei Nando, de keeper, kijk naar de keeper. Ja, ik krijg de bal. Ik ga een mannetje voorbij volgens mij. En ik denk, ik schiet gewoon. Geweldig. Hoeveelste goal was dat van jou dit seizoen? Ja, dat is ook wel een running joke in het team. Ik ben een aanvaller, maar ik heb nog geen doelpunt gemaakt. Dus dat is wel heel mooi vandaag. Terneuzense Boys stijgt door de overwinning naar de 8e plaats in de eerste klasse B. En zometeen zie je in Omroep Zeeland Sport een ruime samenvatting van SHO tegen Terneuzense Boys. Verder Goes tegen VVSB in de 3e divisie. Waar Goes hard onderuit ging en weer gedeeld op de laatste plaats staat in die 3e divisie. En er zijn beelden van Harkemasse Boys tegen Hoek. Waar Hoek in Friesland met 1-2 won en naar de 6e plaats in de stand stijgt. Tot zo! Ook vandaag was het in de ochtend en een stuk van de middag mooi weer met ongeveer hetzelfde plaatje als gisteren. Zon, sluierbewolking en een paar stapelwolken bepaalden het beeld. Want we zitten nog steeds in de buurt van het front wat vrijdagavond al kwam. Dat slingert een beetje van west naar oost heen en weer, boven Frankrijk, België en dus ook bij ons. Vanavond en vannacht is het de meeste tijd bewolkt en verspreid valt er wat regen. De kans op regen is ook wat groter dan afgelopen nacht. Iedereen krijgt wel wat. Minimumtemperatuur rond 7 graden. Morgenochtend is er landinwaarts nog kans op een enkele bui. Verder is het morgen droog en van het west uit komen er opnieuw brede opklaringen. Zakken tot matige zuidwestenwind morgenmiddag, windkracht 2 tot 3 en aan zee windkracht 3 tot 4. Daardoor krijgen we maximaal van 11 graden aan de kust tot 13 à 14 landinwaarts. Dinsdag zou er een bui kunnen vallen in de ochtend, maximum ook dan rond een graad of 13. Woensdag is het zonnig en warmer met 15 tot 18 graden. Donderdag komen er meer wolkenvelden en dan zakt de temperatuur weer een paar graden terug. En tot zover nog een fijne avond.